Goedemorgen. First morning, Lake Louise. Dus ons kamertje was erboven. En ja, met zicht op de bergen in de achtergrond. Hier heel veel bergen. That's up. Ja, we kunnen ze filmen. Voilà, daar zijn ze. En we gaan hier het uitgebreid ontbijt nemen. Het is een keer wat anders dan een croissant met jala en zo. Het ontbijt was goed bij Econo Lodge. Het was redelijk simpel natuurlijk. En hier gaan we... Het kost hier natuurlijk $20. Maar het is met aarden en met spek en met dit en met dat. En ja, je kent dat wel. Hè. Dus, tot elke hier was ongeveer dubbel de prijs als in Econo Lodge. Natuurlijk, het internet was veel rapper. Gisteren mijn filmpje stond online op 15 minuutjes. En ja, de vorige keren stond er wel 5 uur te draaien met een computer. Dus ja, kijk, ze hebben zelfs een shuttle-dienst. Woehoe, dat is goed. Ja, dat is weer edition toppen natuurlijk. Allee, oh nee. Hier is de receptie. Er zijn er autobussen klaar. Er is een hotelletje dat redelijk druk is. Daar kunnen we gaan eten. Ah ja, het is al de 9e dag. 9e dag in Canada. Dus Lake Louise was maar voor 1 nacht. Er is niet zo denderend veel te zien, dat is meer zo'n skioord. Maar vandaag doen we 300 à 400 kilometer, dus hier kunnen we wat kopen en de prijs is wel redelijk. Check-in, reception, friendly people, zwembad met een grobbelbad en daar een jacuzzi, dat is meteen nog niet te gebruiken. Gisteren hebben we gegeten hierboven. Hierboven is de Timberwolf pizza en pasta. We hebben lasagne eten, heel lekker. En hier gaan we nu ons ontbijt pakken. Lake Louise Inn, please be wait to be seated. En we nemen de full breakfast. Af. Koffie. Cereals, melk, fruitsapjes, tropicana, fruit, vlees, kroks te maken. Zit er hier allemaal in? Eieren, spek en sausage. Hash browns. Natuurlijk allemaal niet open doen. Breakfast. Chips. Wat dat is. En French toast. Spek, worstjes. Spek en worstjes. Ja, dat zit hier goed hè. Breakfast. Voor de mensen dat zeggen dat in Canada dat eten op niks trekt, je moet naar hier komen. Dat is hier godverdomme vredig lekker. Er zijn meneer dingen dat ik nog nooit niet gegeten heb. Maar alles is, ik heb nog niets gegeten dat slecht was. Ik heb nog niets gegeten dat ik niet mag. Dat is misschien van mij lief. Ik mag redelijk veel. Het is iets duurder dan in België. Je werd hier geserveerd tot en met. Je werd hier in de watten gelegd natuurlijk. Ja. Dat is in de prijs inbegrepen. Maar dan toch. Saucissen, French toast, dat is zo'n boterham. Iets van chocola en kaneel erover.
hash brownies. Waar dat daarom zit, weet ik niet. Maar kijk, zie je het van, zou dat zijn, rastachtige dingen? Lekker. Op gemalen patatjes. Gemalen patatjes of zo. Scrambled eggs, dus gewoon aarden, opgerammeld. Patatjes en bacon. En klein detail. Je moet hier pakken zoveel als dat je wilt. Voilà zie. Lake Louise Inn Hotel. Aan het Lake Louise. We kunnen vertrekken. Het is 9:25. Het heeft wat langer geduurd dan anders. Maar ja, dat is... Oh, chipmunk. Hier, hoor. Komt die notte van hem. Ah ja. Zit er al in. Ze lopen er gewoon rond. Dat is geen chipmunk, dat is iets anders. In elk geval, het is iets op 4 poten. Die redelijk krap loopt. Ja. Ze hebben hier vele soorten van beestjes. Dus ja, de GPS weer opgezet. Het is 1 uur en 33 rijden. En dan zouden we ergens kunnen met die Glacier Drive, hoe noemt dat er eigenlijk? Dus op de Glacier gaan rijden. Dus we rijden nu van Lake Louise richting Jasper Park. Dan doen we de Glacier. Dan doen we de Skywalk. En dan gaan we door Jasper. En dan gaan we nog in naar ons hotel. Daar gaan we inboeken. En morgen doen we het in Mulligan Lake zeker? Of Ja, de boottocht. Zeer mooi. Dus ja. Allee, tot straks. We zien allemaal de rode vlagjes. Er zijn beren gesignaleerd. Beren. Blijkbaar moeten we er hier af. Dat is voor te controleren waarschijnlijk. Ah ja, we komen de Jasper binnen en nu gaan ze ons ticket controleren. Ja. Dat is hier gevaarlijk. We gaan ons ticket controleren. Wacht, we moeten stoppen. Thank you. We are good to go. At the far right. Voilà. En dan er moeten betalen. Dus hier zijn de slagbomen. Officieel zullen we nu in het Jasper National Park zitten. Jasper National Park. Weer vlagjes, beperkt 70 per uur. Dus er zijn beren gesignaleerd geweest. Ze zijn hier even gestopt. Dit is een uitzichtpuntje. En nog 92 kilometer te gaan. Maar hier is er zicht. De volgende Chinezen blijkbaar, of de Japanezen. Zeg je dat, Cindy? Beneden ligt er ook nog sneeuw. Ah ja, kijk. Beneden ligt er nog sneeuw. Nee, ik ga niet naar beneden over die sneeuw. Vergeet het. We gaan hier een zakje mee doen. Oh, we brengen niks mee. Nee. Hier van het meer. En bergen, hè. Veel bergen. Het zijn al de Rocky Mountains. Dus ja, er ligt er heel veel sneeuw. Ja. Er zijn maar bepaalde plaatsen waar je mag stoppen. Al de rest langs de baan staat erop avalanche area, dat je niet mag stoppen. Dus ja, we gaan verder. Klept weg.
Toch. Zie, we hebben toch een beest gezien vandaag. Ja. En ze kijkt naar ons. Kijk eens. Godverdamme. Staat er dan weer een met zijn camera naar mij te kijken. Ik kijk hier rond die, ik kijk mijn onderbroek niet aan mee. Ja, go liggen. Laat me wel liggen. Moet je eruit rijden? En dan kun je een foto van pakken. Zijn nu weer goed gespitst. Dat is door het bos, dat is hier afgebrand, dat bos. Kijk, de deur aan, was het uit hier aan. Ja, wij mag hier niet stoppen. Oké, zot zijn degene zeer. Er rijdt iedereen met zijn velo. Ja, wat een jongens toch. En er is hier dus... we zijn er één tankstation tegengekomen en het was daar nog 53 kilometer of zoiets. Of 83 kilometer naar het volgende tankstation. Dus, allee ja. We mogen zo een beetje zeggen, dus vanuit Lake Louise is het een en al autostrade. Zonder afslag? Ja, hier en daar is er wel een keer, ja, kampeerground en dit en dat. Maar ja, kijk, die gaan de hele dag kunnen bollen, hè, met zo'n fietsje. Als het bergaf rijdt, gaat het niet content zijn, hè, want erachter wordt het weer bergop. Ja, en nu is het bergop, de bergen in. We zijn hier rond 60 per uur rondrijden, 55 per uur. En die auto is er 16 liter ontslikken. En hierboven was geen juist stonden auto's. Het is continu de lucht in. Oh mooi. We zitten op de 93. Highway 93 zeker. Dus in de boven zien we met zijn caravan heen. Ja, kan me niet zo goed, ja. Oh, die moeten zo bij letten. Een truck met zo'n caravan achter zijn gat. Hopelijk gaan we daar over. Hij is wel. Het is weer een beetje bergaf. Prachtig. Maar ik wijs dat er iets te doen is. Ze zijn er allemaal ontstoppen. Je mag hier ook nog 60 per uur, dus... Ah ja, kijk, de GPS komt gewoon naar boven. Hè. Oh, chic, hier op de zijkant. Water. Cliffs. Ja, we gaan naar boven rijden. Het is bergop. Ah, dat is die kronkel. Ik had dat gezien op Google Maps. Ja, wat ligt er? Dat is een rare kronkel. Dat is de berg erboven. Straks de haarspelbocht op zijn Canadees, dat is dan een grote. Hier ook die met zijn caravan is. En ze meer dat hij er allemaal in kan tanken op dat tankstation. En dan bakken ze leeg tegen als ze boven zijn. Dan hier met zijn envelop. Ja! Dat is een tweede zotte van al zien. Ja, ze biedt ons weer te zien tegen wat boven is. Man. Heel prachtig. Tot nu toe de schoonste reis van heel ons leven. Chance dat er in Canada niks te zien is. Bergen en bomen. Als ik naar hier kom wonen, in het begin wou ik naar hier komen wonen, omdat ze meer geld verdienen, met grotere camions rijden en tenminste lange ritten hebben. Maar nu is er wat bijgekomen. Ze hebben godverdomme goed eten. Daarvoor is dat ook naar hier komen wonen.
ziet dat af zich. Ja, ja. Zie je met zijn vloog. Zes weet breekt al uit, pijs ik. Dat je bergop ziet. Ja, een fietspad, dat kennen ze er niet. Hè. En we beginnen bergop. Mooi, mooi. Nog 15 kilometer. Nou ja, zonder die gletsjer ligt van boven. Ah ja, dan moet Nee, dat is zo. Zie je die mannen met die motos. Gepakt en gezakt. Ik weet niet waarom dat ze gas willen geven. Dan mag je nog 60 en we rijden 60. Zo, ik heb willen weten hoe hoog dat we hier eigenlijk zitten. Ah, wacht, ik kan dat zien. Ah, dat waren die auto's hier dat we gezien hebben. Ah ja, dat is hier een uitkijkpuntje. We zitten op 1739 meter volgens de GPS. Voilà. Oh, ginder dat watervalken dat van boven komt. Hier beneden tussen die bomen. Dat is moeilijk te filmen. Net. Oh, nog met een vogel. Nog fietsers. Bezig. Verbruik van 20 liter. Ik word er goed bij op. En we zijn boven. Alleen nog niet helemaal, maar we zijn er ver. Dat is goed. Ja, dat is goed. Moesten ze met half bij steken naast ons hier geparkeerd. Hiking area. Overal waar je ziet en gaat, hiking, dat is hier een nationale sport geloof ik. Pech dat mijn enkel zo kapot is, hè. Verdomme. Nog bergop. Blijf die maar bergop gaan. Hoeveel zitten we nou? We zitten op 1900 meter. 6% zijn we ontstijgen. Percentage 6%. Ja, we beginnen dicht bij de sneeuw te komen. Het koelt af ook. Hm? Het is maar 18 graden af niet meer. Het koelt af. We zijn al een graad of 3, 4 gezakt. En dan weer een plat. Oh, dan nog een beetje omhoog. Pijs het. Allee, we zullen straks nog een beetje filmen en dan over de gletsjer rijden. We zijn aangekomen op de Glacier Sky dinges, Skywalk en de Glacier Ice dinges. Verdomme, ik kan er niet opkomen. Dus maar we gaan met een autobus van hier, omdat we voor alles op voorhand betaald hebben. We gaan met een autobus gaan we hinder
Je ziet ze door rijden op de gletsjer rijden. Dus we hebben nog 15 minuten tijd voordat we vertrekken. We gaan eerst een beetje warmer kleren aandoen. De walking shoes. De temperatuur is hier wat gezakt. Het was in de 20 graden dat we vertrokken waren. Dus straks aan het hotel. Het is er hier allemaal 17 meer. Ik denk op die gletsjer dat het nog wat minder gaat zijn. And believe it or not, I am a third generation Brewster bus driver. My father and his father before him drove highway buses up here for Brewster when they were about my age. And by the time I got here, they don't let us young guys do highway driving anymore. So they stuck me on the much safer option. Giant monster trucks on a glacier. Anyway, that's how I got here today. But enough about me. On to the tour. So we are currently at an elevation of about 2,100 meters above sea level, which in this area is the tree line. We are currently leaving the subalpine zone and transitioning to the alpine. And up here, nature is stripped to its bare bones, rocks and water. You'll notice even those ancient scrubby trees you saw coming up the shuttle road are beginning to thin out. And they are being replaced by only the smallest, hardiest alpine plants, moss and lichen. These are what feed the bighorn sheep and mountain goats. If we're lucky, we may catch a glimpse of them later. For now, just take a look around us here. It almost looks like we're on another planet, doesn't it? The comparison is somewhat appropriate, because what we're looking at here are the leftovers of a world very different from the one we know today. Hundreds of millions of years ago, if we were to take this tour, we would need to be in a submarine, as the entire area of the Rocky Mountains, from the Arctic Ocean down to Mexico, was nothing but a vast, shallow inland sea, into which various tributary rivers poured loads of silt, sand, and mud, which settled evenly on the seafloor. Now eventually those sedimentary materials filled that shallow sea almost to the brim, and over the millions of years that mud, sand, and silt hardened into solid rock. Of course, that hardened sea of sedimentary material doesn't quite explain the mountains we have around us here. About 80 million years ago, the violent power of plate tectonics occurring farther west reached the area, and this sedimentary rock was forced upward. Even then, we wouldn't recognize the Rockies we know today. They would have been about twice as tall and much more rounded. These mountains we have around us here were only whittled down by the intervening 70 million years of erosion by glaciers, rivers, and wind. Now we are driving on a product of that erosion right now, as this road cuts through what is known as the lateral moraine. Now, as Jay probably mentioned on the way up, if he took a break from bad-mouthing me, moraine is a fancy word for a pile of rock and debris deposited by the glacier's movement, and lateral means side. So quite simply, this is a big pile of rock and debris up along the side of the glacier. Now, the moraine was built up over the years as water seeped into cracks on the mountain sides, froze and expanded, shattering the rock and tumbling loose rock down onto the glacier. The glacier would have then worked as a conveyor belt, pulling those rocks along until it began to melt. The ice under the rocks disappeared, and the rocks were left by the wayside. Now, the fact that the moraine is up this high tells us that at one point the glacier had to have been up this high as well. And the last time Athabasca was measured to be up at height with this moraine was in 1843. As you can probably tell by the glacier no longer being up this high, it is losing mass, but I'll talk a bit more about that later.
because we are about to be distracted by this hill ahead of us. This is one of the steepest unpaved commercial roads in the world. On that note, if you guys could please reach under your seats and grab those seat belts if you haven't done so already. Which is, close your eyes. Don't have a seatbelt. All jokes aside, there's nothing to be worried about here. The vehicle was designed specifically for this operation, which involves handling this hill, which is at a 32% grade or 18-degree angle. Now, the vehicle is designed to handle 36% grades, so we are within our operating limits. Now, the official name of this snow coach is a Terrabus, and it was designed by a company called Foremost, located just here in Calgary, which specializes in oil field equipment. The vehicle weighs just under 30 tons and has 285 horsepower. It is transferable from 4 to 6-wheel drive and has a nifty feature known as a transmission lockup, which I currently have engaged. And long story short, that transmission lockup just stops the wheels from starting to run away from us. Speaking of wheels, we've been riding on 6 low-pressure Terra tires, which provide excellent traction without damaging the glacier surface. Each of these tires is filled to only 14 psi, and each costs $5,000 a piece, meaning that we are rolling on $30,000 worth of rubber alone. Of course, all of that engineering would be completely worthless if you didn't have such a talented driver. Now, this Terrabus is one of only 23 ever made in the entire world, 22 of which either currently are or have been operated right here at the Columbia Icefield. The 23rd is a modified model nicknamed Ivan the Terrabus. Had worked for the United States Antarctic Program, transporting scientific equipment and up to 10 personnel in Antarctica. If you're in the market for a Terrabus, one of these bad boys brand new would run you $1.3 million. The most expensive part being, of course, those genuine leather seats. Without that support, the moraine is beginning to topple over on itself and is shedding all the rocks off its face into this big pile here. Now, a single rock would hasten the melting of the ice by attracting the sun's heat, but if we get a layer 3 centimeters thick or more, it will have the opposite effect, insulating the ice. And as a result, this part of the glacier, which is known as the ice-cored moraine, is the slowest melting part of the glacier and will in all likelihood outlive the rest of the Athabasca Glacier. Now, the keen observer may have noticed this pool of water. This is part of an intentionally rerouted river and is fondly known as the Brewster Tire Wash. As we just drove through there and washed any dust and dirt from the tires, which we would have otherwise dragged onto the glacier, that would not only create a bit of an eyesore, but a layer of sediment less than 3 centimeters thick would attract the sun's heat and thus promote melting, and we try to avoid that as much as we possibly can. And here we are, folks, on the ice surface of the Athabasca Glacier itself. So this ice that we're driving on has slid down from the Columbia Icefield, which is located just above that head wall there. And before that, it was water in the Pacific Ocean. So warm, moist air traveling from the Pacific Ocean is forced up over the Rocky Mountains, where the increased elevation cools it and forces it to drop its moisture. Now, the average elevation of the ice field is approximately 3,000 meters above sea level, meaning that precipitation up there falls almost exclusively as snow. On a regular winter, the ice field would receive about 7 meters of snow,
The past 2 winters have been fairly pathetic. It's only got about 2 meters. But either way, as you can imagine, all of that snow gets quite heavy after a while. So as the fresh layers of snow accumulate on top, the underlying layers are compressed in a process known as firmification, forming glacial ice. When those layers of glacial ice get higher than the mountains which contain them, they eventually succumb to gravity and spill over the sides, forming glaciers. Now, the Columbia ice field has 6 major outlet valley glaciers, and Athabasca here is the second largest of them. Now, if we look at the left, we have 2 more glaciers hanging down from the mountains. One at about our 9 o'clock, the other at our 10 o'clock. Now, that one at our 9 o'clock is technically unnamed, but we refer to it mainly as AA or AA Glacier because it hangs down between Mount Athabasca and Mount Andromeda. And the further one there, at our 10 o'clock, is Andromeda Glacier. Now, both of those were at one point tributary glaciers to Athabasca, meaning that they contributed ice to its mass. But as Athabasca melted away over the years, it eventually left them hanging, and now they are known as a hanging valley glacier and a cirque glacier, respectively, based on their geological features. And finally, at about our 11 o'clock, soon to be dead ahead of us, we have the head wall of the Athabasca Glacier. So again, the Columbia ice field is located just above that, and the ice is simply overflowing from the ice field over 3 massive stone steps, forming those ice falls that we can see there. Those ice falls are the fastest moving part of the glacier, moving on average 1 foot every day and upwards of 1 meter every day. Now you may notice some cracks up there in the ice falls. Those are known as crevasses, and they form when the glacier flows over irregular, in particular convex surfaces, and the upper layers, which are more brittle, are forced to travel a greater distance and thus crack open. Now, it's hard to judge the size of those crevasses from here because we are quite a ways away, but some of them are wide enough to fit 2 or 3 of these buses side by side inside of them, and deep enough to fit 8 of these buses, one on top of another. And that is why we stop at the turnaround point. So as I pull in here, just a few things for safety's sake. First off, please, please, please do not walk behind the buses or in amongst the tires. These puppies have a lot of blind spots that would really rather not crush anybody today. So please stay in front of the vehicles or anywhere that is not directly behind the vehicles. Also, we do groom the turnaround daily to ensure that it is free of hazards like crevasses. But if you take 1 step up onto the ice here at the sides, you are officially in no man's land and are doing so at your own risk. We do not survey that area, and every step you take increases your chance of falling into one of those crevasses, which are especially dangerous at this time of the year, as the glacier is covered in a thin layer of snow, which can be covering those crevasses, and you won't have any idea they're there until you're falling through the snow into the glacier, at which point I could get a rescue team up here for you in about an hour and a half. But don't worry, the average time to stay alive in a crevasse is 45 minutes. So I strongly encourage you to stay here within the turnaround. And finally, even though we do bring the turnaround daily, it is still ice, the surface can be slippery, and the water holes can open up during the day. So I'm obligated to read this sign above the door here. Snowmobile Tours Limited does not assume responsibility for persons choosing to disembark on the glacier. It simply means to watch your step and use your head, folks. Dus, wij lopen op de gletsjer. Een klein stuk waar we lopen. Want hier voorbij zijn er scheuven in, cracks. En ja, ze zeggen dat je erin valt en je blijft steken. Achter 45 minuten kun je het wel vergeten. Dus, ik zie niet wat water pakken. Zo.
glacier water. It's totally safe to drink. Oh, dat is koud. Here you have my bottle. Oh, dat is koud. Ah, oké. Ja, inderdaad, dat is redelijk koud. Waarom dat ik dat wil doen? Waarom dat zou dat mag doen? Ja, inderdaad. IJswater. Camera, een beetje. Zeer mooi. Dus hinterzijde, dat is de gletsjer. De sneeuw die naar beneden geduwd wordt. En dat vormt hier een volledige gletsjer. Maar kan aan de lag. En hier zie je dat water, als de camera een beetje wilt meewerken, zie je dat water smelten. Ja, 37 minuten. Dan gaan we weer naar beneden. Dan gaan we weer naar beneden. Welke vragen? Maar wat ik zou zeggen, mij zijn ze toch niet staan. Ik ben gecamoufleerd. Ja. Ik heb de juiste camouflage. Dat is van die witte gasten eigenlijk. En we zijn aangekomen. Dit is de Glacier Skywalk. In de verte natuurlijk. Daar gaan we straks over in de rand. Over een diepe vallei. 200 meters. Dus, prachtig. Dus even een momentje pakken. Een beetje winderig natuurlijk. Er kwam smeltwater. En allemaal van de gletsjers. Prachtig. Prachtig. We zijn er aangekomen. Je krijgt zo een bakje van een audiotour. Je krijgt er gratis mee. Dus dan is er weer foto's te maken. En dat moet overal dat nummer kunnen geven. Je kunt meeluisteren, dus dan straks wel de 35 doen. Eerst een beetje filmen. De Skywalk. Dus hier een keer kijken. Prachtig. And then the moment you'll all have been waiting for. Ja, ja, Sylvie. Ik ben er bekend op. Hè. Ja, ja. Ja, ja. Zit dat met mijn vinger op die zoomknop. Ja, ja. Ja. Het glas. Stappen over glas. Ja, Sylvie zou niet durven daarmee dat ik het zeg. ja, ja. Dat is een loopje gewoon. Je kan misschien niet zo goed zien. Maar als je naar beneden kijkt, dat is toch een beetje een... ja, Ja, Harry. moet dan niet even op gemak zo. Hè.
in de uitzicht. En als ze lopen, waggelt dat hem. Dat is op en neer. Dus ja. Dat is het, hè. Gewoon stappen. 268 meter boven de grond. 268 meter eerst naar beneden. Het is dik glas, aan de geluk. We zijn hier aangekomen bij de Adabraska Falls. Dus daar kunnen we van de andere kant van bekijken. Daar zijn de watervallen. Hier was het eerste uitzichtpunt. Dus van hier is het nog, hoe lang was het nog? Hoe ver was het nog naar Jasper? Zelf met het stadje? 50 kilometer geloof ik. Ja, rond 50 kilometer. Dus vandaag gaan we in totaal, want we rijden dan door naar Hinton, we moeten naar ons hotel. We gaan niet in Jasper blijven vandaag, dat is voor morgen. Dus vandaag gaan we een goede, ja, toch 300 kilometer gedaan hebben. Ja, en nu staan we dan aan de andere kant. Hè. Alleen nog niet aan de volledige andere, dat is de andere kant. Dat is het uitzichtpunt. Serieus lawaai. Ik heb er best niet invallen natuurlijk. We zien dat ik van hier een beter ziet kan worden. Tussen kruipen. Ja. Er zit zelfs een regenboog in. Nog een keer naar daar stappen en daar ook kijken. Dan staan we aan de andere kant. De Braska Falls. En dat is vast hier mooi, we worden hier nat. Dat is echt vol met water. Het is er al nat op de grond. Mooi. Er riekt dat water in zelfs. Wat doe ik? Een foto pakken. Aan de velden waarschijnlijk. Die honden lopen. En naar deze kant. Dat doet naar beneden. Ik denk dat dat niet is. En nu gaan we afdalen door de Adabraska Canyons. Dus hier loopt je tussen de canyons Adabraska. Je ziet dat ik mij niet meer stap of ik heb een Adabraska gebroken been. Dus ja, je zit hier een beetje ertussen, ja. We gaan aan de andere kant uitkomen. Van de rivier. Adabraska Falls.
Nog trappetjes. Dat verandert. Het valt nog mee. Canada is gemaakt voor grote mensen. Ja, kijk. Je moet toch maar kop intrekken. Hè. Hey. Nou, die al bergaf. Zit erachter is bergop. Waar? Dat kan niet. Pothole River of the Canyon. Oh, langs hier aan. Maar kijk, het strand. Ja. Oeh, hier is niet voor dikke mensen. Hè. Hier komen we. Aan de achterkant. En daar gaan we staan hier boven, je ziet er niks. We zijn juist over dat brugje gelopen. Aan de achterkant. Rotsen. Het is hier ook merkelijk frisser. Zo 23 graden dus juist. En hier is het frisser. Voilà, zie. En dan gaan we naar het stadje Jasper. We gaan doorrijden naar Hinton, naar ons hotel. Want het enige dat we nog eten hebben is die een breakfast. Maar dat overlekker en overveel was. Maar ja, we beginnen weer wel leeg te geraken. Hè. Yep. De moes, daar is hem. Er staan nog foto's te pakken. Dus we staan nu juist aan de overkant van de baan. Dus 2 baanvakjes. En daar is de moes aan het grazen. Prachtige beest. Ik trek er hem wel niet te veel van aan. Laat me maar eten zitten. Laat mij helemaal fretten zitten. Filmt me allemaal. Voilà, zie. Die hebben we ook weer gezien. En we krijgen nog een surplusje. Een beer die over straat gaat oversteken. Ja, ja. En dan gaat nog eten ook. En dan gaan we nog een beetje fretten. Dat heb ik me schrik al gedaan. Ja, verschiet van Ah ja, van daar met zijn spullen. en dat is een drinker. Beer is aan het drinken. Ze laten allemaal relatie vandaag. Wat is dat? Goed. Een noers. Ja, ja. Een beetje vooruit trouwens, ik sta met mijn hat over straat. Dat is bossen. En is het bos in, voilà zie. Hij is ermee weg. Ik ga naar huis zijn. Mijn shift zit erop. Ja. Ik ben wazig. Amai. Focus, focus. Ja, focus. Allee, we zitten in ons... Je kunt het moeilijk zien, want we zijn in spaarlampen. In ons hotel Econolodge in Hinton, dat ligt tegen Jasper. We zijn juist gaan eten bij Boston Pizza. Tim had gezegd dat ik de honeycomb wings moest proberen. Dat kippenvleugeltjes met honing erover en nog iets. Dat is heel goed. En voor Natasha, er lag een blad sla onder. Dus dat is gedaan. Hè. Er zijn groensel bij geweest. Maar voor zeker te zijn heb ik dan nog een chicken dinges gepakt. Een
kippenwit met Parmezaanse bazaar erover en groenten erbij en puree patatjes in een soort van, ja, ik noem dat een tet. Een tet, zo. Een heup zo, allee, ja. Hè. Heel lekker, heel lekker. Wij zetten morgen nog een keer weer gaan voor die chicken wings. Dus ja, kijk. We gaan hier afsluiten. Dat is een paar lamp, ze begint te marcheren. Dus we gaan hier afsluiten. En morgen gaan we naar Jasper. Eén dagje Jasper doen, een cruisen met een boot over een lake. Dat is toch al betaald, zat in het pakket. En Mulligan Lake, in de Mulligan Canyon. En ik kan rondlopen in Jasper. En als we nog tijd over hebben, doen we de, hoe noemt dat toch iets, van een hot springs bazaar. Ja, dat Dus, is maar dat weten we niet of dat gaat lukken. Dus ja, allez, tot morgen.